Zutons, Always Right Behind You. Een hele goede middag. Het is 7:03. Nog tot 4 uur de bende met Jean-Luc Groenteman. En Jacqueline Kerkhoff. Foei, wat was deze al lekker. Foei. Het zit er nu al lekker. Ja, foei, voorzien is zo zachter. Foei betekent groen foei. Foei. Ja. Oh, het is hoe het Nederlands, hoe het Hollands. Foei is foei. Ja. Foei. Of foei is weer afgeleid van het Maastricht. Ik ken Haag. Dat komt voor dadelijk. Dat allemaal op de dag van de uitspraak vandaag. Zeker voor Oet, de dag van de uitspraak, nog tot 4 uur. Tot 4 wat? Uur. Tot 4 uur. 4 uur. Is goed, kind. Waar niet goed? Nou ja, op de dag van de uitspraak kind dat inderdaad. Ja, ben je veerdig? Ja, ben je tevreden? Ja, zeker. Ken ik weien? Ga ik gewoon weer. Godshamme We zeg. gaan dadelijk een nieuwe nummer huren. Ja, foei. Van Jackie Fourché. Ja, daar gaat ze weer. Wat jij nou? Pourché is het. Nee, Pourché. CH. Pourchois. Pourché. Jackie Pourché met fooi. Misschien moet het andersom. Jackie Pourché. Tot voor het Frans-Engels Ja, we hebben omdraaien. eigenlijk 4 minuten om te oefenen. Jackie Pourché. Dat doen we dan na A Change Is Gonna Come van Seal. Dat is een oud nummer. Oké? 4 uur. Ik kan even koffie horen. Foei. Lastig uur. Lastig. Welk het zoeken? Geren. Is dat ook goed zo? Goed, Geren. Ook een oud nummer in een nieuw jasje van Seal. En in de studio nog steeds Jackie Pourché. Hey! Jackie, hoe zeg je jouw naam eigenlijk in het Spaans? In het Spaans Ja? is dat... mijn namen zijn Jackie Laurens Marinus. Ja. En in het Spaans heb ik dat ook eens laten vertalen. Dan wordt dat Giacomo Lorenzo Marina Porchesa de Lafayette. Dat heb ze wel gewoon onthouden, hè? Oh, ja, je hebt je vrouw hierbij, hè, dus je hoeft niemand meer te versieren. Maar mocht je het ooit willen, dan stel dat. Dan is dit een hele goede ingang. Ik heet, nou, prachtig. Ja, hè? Hey, fooi. Fooi, ja. Komt er eigenlijk een hele cd? Want ik heb nu de kleine cd even gezien. Maar er staan, even kijken, 1, 2, 3, 4 nummers op. Ja. En daarvan 3, of eigenlijk 2 up het Maastricht. Ja. Maar de rest is weer, Bensonhurst Blues is weer Engels. Weer Engels, ja. Dat is toch... Ik heb zoiets van... Ik heb dat nummer altijd zo mooi gevonden. Hè? Die Oscar Benton is dat eigenlijk, die dat origineel heeft gezongen. Is een titelsong geweest, een Engelstalige versie van... in een film waar Alain Delon in heeft gespeeld. En We zitten in de dag van de uitspraak. Alain Delon, in het Engels is Alan Delon. Ja. Dat we dat even... Maar hij komt toch uit Frankrijk? Ja, Alain Delon is een Fransman, maar ja, voor hetzelfde geld moet je het in het Engels zeggen. Ja, Dan weet je dat toevallig ook. even over Alain Delon. Ja, geweldige acteur, chic. Ik zat toevallig naar Asterix te kijken, de movie. Oh, dat zit erin. En daar speelt heer Ja. Caesar. Volgens mij had we dat beter niet kunnen doen. Maar het is wel een leuke film. Eigenlijk? Nou ja, het is toch Alain Delon. Dat ding aan lange jas, zwarte zonnebrillen. Ja. En nu zit er wel met zo'n krans op zijn. Maar En zo'n laken om. het is toch anders. Dat is toch anders, maar toch leuk. Maar Ik toch vind het wel leuk dat een acteur dat studeert. Fooi. Foei. Maar komt er nog een ganse cd met 12 nummers in Nee, het Maastricht? wat de bedoeling is, hè, eigenlijk is het normaal gesproken. Dan komt ze met een full cd, komt ze goed, hè, 12 nummers of zo. Ja. De 2 jaar, en ik heb ervoor gekozen om ieder jaar gewoon met nummers te komen. Want er komen ook nog, boeten die 4 nummers, komen ook nog 2 videoclips op. Hè. Zowel van Fooi als van Bensonhurst Blues. Ja. En dat is leuk om te zien, dus als extra komen die op de cd. Ja. Oké, dus... Ja, voor ons, hoe luisteren? Jack, als jullie naar die tour willen komen, of als jullie willen zien optreden, hebben ze optreden staan binnenkort? Ik moet zeggen, de website www.jackiepourché.nl die wordt gans opgefrist. Eigenlijk ben ik niet te laat, want ik moet neus aanleveren en foto's en nummer op. Maar de body is eigenlijk klaar van het En gewoon de optreden stond daar ook daar op? komen alles op te staan. Of op Hives natuurlijk. Hè. Wie heet geen Hives tegen? Ik niet. Heb je geen hives? Ik heb geen hives. Nou, nee. ik heb zich wat te doen vanavond. Ik vind hives ook een beetje klinken als een enge ziekte. Ik heb hives, dokter, mijn hives. Nee, hives is heel leuk. Want Heb je geen zalf of je gaat van mijn hives? En ene keer hebben ze allemaal vrienden. En het spreekspellui die ze jaren niet gesproken hebben. Dus En wat is die hives pagina dan? Wie werkt dat? www.jackiepourché.hives.nl NL, oké. Ja. Maar de eerstvolgende optreden is boe, wanneer? Dat is nu zaterdag de 24e in Heerlen.
Dat is een concert voor lui die kanker hebben. Dat is via, wie heet er? Henry van Wijmeren heet dat. Precies op tijd. So you wanna be popstar? Ja, Henry van Wijmeren. Daar doet met aan de cd-presentatie. Wat goed. En vanmorgen s'avonds naar... Even op de kop, Connie weet dat. Connie zit op de bank, die zit uit te rusten. Allemaal na te lezen op die Hives. Op de Hives. Moeten ze eerst die toevoegen natuurlijk? Ja, wel even vragen, maar ik zeg altijd ja. Ja, oké. Doe even, laten we even het liedje Foi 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 huren. Ja, en doe je op een knopje. Hier, welke? Ja, de tweede van links. Ja. Gebrand. Foi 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 van Jackie Pouchet. Ze is een wonder, heeft altijd succes. Pas op de hub zo Harry, dat is juist de pest. Een giftige cobra, de dansen we die. Ze speelt met de mannen, maar lacht ze uit in hun gezicht. Ze verleed met haar heupen. Jackie Pouchet met Foi Foi Foi. Foi, wat een lekker nummer. Foi, foi, foi. Foi, foi, foi. Ja, ik zeker nummer 1. Leuk hè? Bij Henk Hover. Lekker nummer, lekker nummer. Echt Ja, heel... zo, maar dat is ja, niet een critici, maar als ze er zo ook nog een hele snelle versnelling in moeten eigenlijk, of niet? Of niet? Een hele snelle versnelling moet er nog in. Ja? We moeten nog naar de 5 ergens in die platen. Hey, Jackie, hartstikke lekker klinkt Leuk, hij. hè? Ja, leuk. niks Ja, meer aan leuk. doen. Het is Ja. weer een schat anders dan anders. Hè? En zo is het. Het is weer een schet anders. Ja. We moeten ook nog even toe aan dit. Niet van En dan belang. nu de Odile Wolfsplaat. Ja, Odile heeft weer een fax ingestuurd met 150 nummers van vandaag. En we hebben er eentje uitgekozen. Sorry Odile, dit is het enige wat we kunnen draaien. De nieuwste van Tom Jones. If He Should Ever Leave You. Alsjeblieft, Odile. Deze is Jackie, voor ontzettend bedankt. Bedankt, Leuk dat ja. zij was. Gezellig. Tot de volgende keer, hè? Tot de volgende keer. Hè? Hoi. Hoi. Your captivating eyes, the clever way they smile, stops him in his tracks. Then at your pretty face